Wie zaterdag de kampioenenwedstrijd van STVV tegen Lommel wil bijwonen, is er aan voor de moeite. Staaije loopt namelijk helemaal vol voor het duel tussen de kampioen en de vicekampioen. In onze reeks over de vorige promoties van STVV blikken we vandaag terug op die van 2008-2009. De vierde en laatste aflevering van de STVV promotiereeks. Zo snel mogelijk weer naar eerste klasse. Dat is voor de Canarische doel net voor de start van het seizoen 2008-2009. Dennis van Wijk kon de Canaries niet in eerste houden. De club legt haar lot na dat seizoen in de handen van Bilzenaar Guido Brepoels. Ja, kijk, in het begin, toen Guido naar ons kwam, kenden wij Guido eigenlijk niet zo heel goed. En Guido heeft eigenlijk onmiddellijk zijn stempel gedrukt op het toenmalige STVV. Omdat de resultaten onmiddellijk goed meevielen. En ja, hij is dan de echte volksmens waarmee de supporters op STVV zich konden identificeren. Dus ik denk dat dat van meet af aan ook een positief huwelijk was. Ja, de jongens hadden geen keuze. Kijk, je gaat van eerste naar tweede. Je hebt geen keuze, wat willen we? We willen terug naar het hoogste niveau gaan. En dan kun je alleen maar aan één koers trekken. En ik heb mijn manier van werken. En ik was op alle gebieden denk ik heel duidelijk wat ik wou. Ik denk dat dat heel belangrijk is. De degradatie heeft diepe wonden geslagen. De kern wordt uitgemest en Brepoels heeft oplapwerk te doen. Chimedza, Mignolet en Sidibé, jongens met een enorm potentieel, krijgen onder de Bilzenaar weer vertrouwen. En ik weet, als Chimedza belangrijk wordt gemaakt, dan is hij zo fier over zijn eigen. Er zijn mensen die heel fier over hun eigen zijn. Ja, en zo is die jongen beginnen te groeien. En ja, dat is fantastisch geweest met hem. Hè. De laatste half seizoen in eerste klasse dat we degradeerden, daar was het in principe ook niet simpel voor Simon. Ook niet. Simon is een klein beetje mee bergaf gegaan met de ploeg, maar het seizoen erop hebben we hem van dag 1 zien groeien. En Guido had daar een grote rol in en ik denk Paul Peters ook. Ja, het was zo, we hadden geen spits en ik weet nog wat ik juist zei, op de training op de mensen naast de kant. Coach, je moet een spits halen, we beginnen een spits. En Sidi speelde nog meer op de linkerkant. Op het moment op linksbak gespeeld, als ik goed meen. En in een kleine praktijk, soms hebben we zeg tegen Sidi, zeg lange hangen in een spits staan. Zeg, je kunt het nooit weten. Op een training, ja, zijn bolletjes wat zo afvielen of zo tussenin, was hij met zijn lange benen altijd tussenin. En ik zeg tegen Peter Voets, zeg Peter jong, die gaan we in een spits zetten. De ambitie om kampioen te spelen wordt al op de eerste speeldag kracht bijgezet. De 1-3 op Leuven was een eerste in wat toch wel een derby was tegen een vrij sterk OHL. En dan de eerste thuiswedstrijden, ik denk onder andere tegen Namen dat we met 7-1 winnen. Dus het was al vrij snel duidelijk dat het tussen ons en Lierse ging gaan. Al snel is er sprake van euforie, maar wanneer STVV maar gelijk speelt bij Hamme, zet Brepoels zijn groep weer met de voeten op de grond. En dat hebben we achteraf wel geweten, want Guido was op dat moment furieus en ik weet nog dat we 's morgens de dag erna heel vroeg verwacht werden. We eerst een bosloop doen op nuchtere maag. Daarna kregen we ontbijt, dan was het trainen. Dus, en hebben we s'avonds ook getraind die hele week. We hebben die wedstrijd ons gedragen als amateurs, zeg ik. Dan gaan we ook een week trainen als amateurs. We hebben heel week s'avonds getraind. Net zoals Hamme, die trainen om 5:30 of 6:00. En ja, dan moesten wij ook dan maar een heel week gaan doen, omdat we ons gedragen hadden als amateurs. De wake-up call pakt goed uit. STVV wordt een machine in tweede klasse, met een centrale as die thuis hoort in eerste klasse. De doelpunten van Sidibé, de ideeën van Chimedza, het sluitstuk Mignolet en de ervaring van Mario Cantaluppi. Ja, dat was een man die heel belangrijk was voor de ploeg. Dat was ook iemand die aan de rust, als iemand zijn job niet deed, gewoon tegen de muur plakte. Hè. Dat was geen enkel probleem. Hè. Je pak je even vast en zet die tegen de muur op. Hè. Dat was een echte winnaar. Cephas die was op dat moment gewoon veel te goed. Veel te goed voor ons. Ook het niveau STVV was voor hem veel te laag. Chimedza die speelde echt met de vingers in de neus. Ook op training. Ik heb die dingen zien doen die ik heb met Jozef Skokko, Bernd Thijs. Dat was gewoon van dat niveau. De Canaries strijden met Lierse om de titel. In de onderlinge confrontaties zijn de Paliters 2 keer te sterk. Maar STVV blijft daarbuiten nagenoeg foutloos. De bedoeling was dat we zeiden van kijk, je moet 2 matchen verliezen. Dat is tegen Lierse. 0 op 6 halen en we spelen kampioen. Als je rest alles wint, speel je kampioen. De volgende wedstrijd was op Lommel, ik denk een 4-tal dagen later. Dus, en hoe je daarop reageert als elftal, wisten we, zou bepalend gaan worden in het eindresultaat eigenlijk van dat seizoen. Want als je op Lommel de derby gaat verliezen en Lierse komt voor, dan was het heel lastig geworden om die kloof nog recht te trekken. En toen zijn we ook op afzondering gegaan, 's morgens.
omdat we vonden die wedstrijd kan het kantelpunt zijn van het seizoen. Nu hebben we echt na die nederlaag echt de rust kunnen bewaren in het elftal onder aanvoering van een Cantalupi, van een Menes, van een Mark Hendricks bijvoorbeeld. En zijn we op Lommel de moeilijke uitwedstrijd met 0-1 gaan winnen. Daar hebben we onze titel binnengehaald. Na een 1-5 overwinning op Beveren weten ze bij STVV dat de titel bijna een feit is. Een week later kan de club zich weer naar eerste klasse hijsen. STVV verslaat Brussels in een nerveuze wedstrijd met 1-0. Binnen die wedstrijd geen enkele kans weggegeven. Maar zolang het 0-0 is en dan later 1-0 wordt en er komt nog een vrije trap of een corner in de laatste minuut denk ik van Brussels, dan is het toch altijd bibberen tot op het einde. Staaien ontploft en de Canaries laten na 1 seizoen al tweede klasse achter zich. Ja, dan komt je podium op, ja, en dat is juist dat je dan op dat moment in een andere wereld opstapt. Dan kom je in een andere wereld terecht. Dat is ongelooflijk onvoorstelbaar. Dat zijn momenten, ook voor die mensen, sporters die echt terug naar het heel hoogste niveau wouden. Het feest was enorm, hè? Dus er werd afgefloten, de supporters bestormden het veld. Was overal vragen achter truitjes, achter van alles wat ze konden krijgen en alles wat de spelers konden missen. Maar we wisten ook alweer, ja kijk, dat zijn momenten waar moet je van genieten. Hè. Fantastische momenten. Je ziet, je maakt er de hele stad blij mee. En op die manier is dat wel mooi dat je de mensen die elke keer trouw komen supporteren, dat je die wel kunt teruggeven. 1 week later volgt de viering op de Grote Markt. Ik denk dat er tussen de 5.000 en de 10.000 mensen stonden op de markt. Werden we echt door die massa, door die menigte richting podium, wat aan de achterkant stond opgesteld, gereden. Dat is eigenlijk ook een van de mooiste momenten uit mijn carrière. Het oprijden van de markt in die open bus. Dat was echt fantastisch. Guido Brepoels verovert met zijn Canaries de Haspengouwse harten en zal het jaar erop zelfs play-off 1 in de hoogste klasse halen.